De hark zit zal gaan hoe het bezwierschrift dat Westers inzien had aan het begin van het opvangtraject in Heliconstaten. Het gaat dan over het bestemmingsplan. Wanneer zoiets als een vluchtelingenopvang vlak voor je sterrenrestaurant komt, dan word je daar niet blij van. Westers is benauwd dat de vluchtelingen bij de fonteinen en de ingang van het hotel omhingen zullen. Ik al had ze wel een plek om te zitten en te recreëren aan de andere kant van het gebouw. Burgemeester Vert Kronen maakt het hem geen zorgen om de hark zit. Nevens hem binnen tijdelijke opvangverschennings gewoon tastingen. En Westers verwacht het er echt net volle van. Harry Westers wil je net voor uw camera reageren. Maar hier bij het hotel zeggen ze dat ze geen klachten hebben nog van klanten. Dat ze die wel verwachten. Nou, het mooie waar wordt, zullen de asielzoekers meer boeten omheen je. Een vaprelke kregen ze al een vreedal doet hier een protestdemonstratie weer op een rotonde. Doe weer een demonstratie van asielzoekers die het min te spreken binnen over het eten en dat het lang doorgaat voordat ze duidelijk iets haar oorwetse hinnen kunnen. Dat vond plak voor het WTC-hotel. Westers had dat ondervonden als oorlijst. Burgemeester Kronen had Joet in Peteerwest met vluchtelingen, COA en de IND. En zal Joen ook nog met staatssecretaris Dijkhoff praten, onder oren over de lengte van de procedure. Hij zei het begrip te hebben van de klachten en dat er werken wordt om beter eten.